Het ziet er hier dan vanzelf uit als de Noorderwienstudio's. Dat je hem die vrete midjes altijd bij Willem de Vries hebben. Maar het meeste is al fot. En de hele handel wordt je dagelijks ombatterijd. Want Joenstjen op dit podium 3 verschillende trio's die live optreden zullen in de 2000 aflevering van Radio Froskepalen. Dus de studio wordt ook heel omgekleed als Froskepalen studio. Het idee voor Radio Froskepalen ontstie in café Marktzicht in Drachten. Dat al vaak streekartiesten optreden. In 1999 verhoorde Omroep Friesland de programmering. Ze kwamen er op stuntenmiddag een mogelijkheid voor een nijprogramma. En daar wist Gurbe wel een oplossing voor. En het lijkt ons wel aardig om daar wat als Omroep Friesland wat te doen met muziek uit Friesland wij. Dus muziek van Friese groepen en artiesten die harde muziek daar jaren laten koen. En daar is het eigenlijk wat mij begon. Zo wie Radio Froskepalen een feit. Voor de 2000ste uitzending wordt de Noorderwienstudio kleermaken voor de jubileumaflevering. En dat roept een soort herinnerings op. Liek als de vorige jubileumuitzending. Dat wie voor Gurbe een hichtepunt. Dat was nou ook wel bijzonder omdat we doen het programma Radio Froskepalen wat tegelijk uitstuurt op net alleen nog Omroep Friesland, maar ook bij de collega's van RTV Noord en in Drenthe, bij RTV Drenthe. Ik hier de beide streektaalpresentatoren van die programma's, Henk Scholt en Bert Camping, hier uitnodigen als co-presentatoren. Dus die hebben dat programma mij presenteerd. Ik al is Gurbe tevreden over zijn programma. Hij had voor de komende jaren een grote wensk. Dat streektalensjonger Daniel Lohuus nog eens optreden zal in Radio Froskepalen. Hier kom ik weg. Ja, nee, ik heb nog nooit wat tevreden. Misschien maak dat ik gewoon eens een keer waan en misschien zei er dan ik van ja, ik kom wel. Pak de camera, succes. Ja, dat zou een mooi idee wezen. Nou Daniel, als het juist, ik zou zeggen best welkom in Radio Froskepalen. Krijg je van mij een hele oren. Mij is heel opvullen. Maar al die mooie versjes die smaken haast.